Dit is een soepterrein. We hebben hier op Vogelzang-Staten hebben we heel bijzondere stukken. Dit is een servies van Hollands porselein, Amstel. Heel zeldzaam, er is maar een hele korte periode dat Hollands porselein gemaakt werd. U ziet hier planten van allerlei soort bloemen. U ziet hier hele mooie vogels van allerlei verschillende rassen en soorten. Dus dat is allemaal mooi, groen en keramiek. Kijk, de familie Vogelzang die heeft het huis eigenlijk gebouwd in 1646. Vogelzang-Staten had toen dus een begin van een tuin en ja, wat kun je noemen, dat was inderdaad een formele tuin. Dat was nog niet de landschaptuin van Pieter Roodberg. Dat komt pas een goede eeuw later dat die landschapstuinen in zwang komen. Ik sta hier op de Kruisbrug, zo noemen wij hem. Dit is ook een typisch weer een punt waar Roodberg, toen hij dit geheel heeft aangelegd, veel werk en ideeën aan besteed heeft. In de eerste plaats dus deze typische kruisbrug met 2 uitgangen. Er zijn er niet veel in Nederland. Dit is een van de hele weinige kruisbruggen die nog in stand is. En in de tweede plaats krijg je dat prachtige doorzicht. Je hebt dus een mooi blikveld naar het zuiden, over de vijver heen. Met aan de achterkant van de vijver kijk je op die prachtige mooie oude bomen die daar nu zeker al een 250 jaar staan. En waar Roodberg dankbaar van gebruik gemaakt heeft, want zoals veel van de bomen hier, die stonden er al. En Roodberg heeft ze ingepast in het landschappark wat hij hier heeft aangelegd. Mijn echtgenote is eigenaresse van dit moois hier. Deze bezitting hier is overgeërfd in de familie al sinds generaties. En de familie heeft altijd goed op de spullen gepast. Ze hebben ervoor gezorgd, en daar zijn wij ook mee bezig om ervoor te zorgen, dat de zaken in stand blijven, dat ze goed onderhouden worden, dat het park mooi blijft, dat de beesten hier thuis zijn. En nou, dat is eigenlijk wat wij hiervoor voelen. We willen de zaak goed doorgeven aan de volgende generatie. Wat Roodberg eigenlijk bijzonder maakt is het feit dat hij zo een grote gave had om groots te denken. Om de verre kanten te zien. Een hechtenkamp, een grote berg, vijvers. Hij dacht groots en ruim. En maakte gebruik van die ruimte die wij hier hadden om zoiets dergelijks aan te leggen. Koi, koi, koi. Nou, daar komen ze. Nou, netjes op het plaatje blijven, hè? Het Veenkloosterbos, zo wordt het hier genoemd, opengesteld voor iedereen. De mensen konden hier vroeger ook al komen wandelen. En kunnen dat nog steeds. Dus het is een heel bijzonder geheel en wordt ook door de hele streek hier als iets bijzonders beschouwd. We hebben in het jaar toch wel een 10.000 mensen die hier komen wandelen. Het is wel groen geluk, ja. Dat is inderdaad wel iets wat wij met heel veel overtuiging en met groot enthousiasme al sinds jaren doen en zullen blijven doen.